eikelmuis komt, eenmaal uitgezet, in een gespreid bedje terecht. Maar is het voldoende om ervoor te zorgen dat het diertje behouden blijft voor de Limburgse natuur? Dat moet natuurlijk in de gaten worden gehouden. Hier zie je heel goed de overgang vanuit het braamstruweel zo eigenlijk het bos in. En dan zie je dat dus, hier was volledig helemaal kaal en door het harde werk van vele vrijwilligers is hier eigenlijk een soort chaos gecreëerd. Waardoor die eikenmuis nu straks vanuit het struweel zo het bos in kan en hier ook kan verblijven. En hier ontstaan bramen, brandnetels, struiken. Dan krijg je gewoon een hele diverse laag waar die goed in kan leven. En of dat niet genoeg is, ze hebben ook nog eigen kastjes. Ja, ze hebben eigen kastje inderdaad. Die kastjes komen van Gaizo af, daar worden ze ook in gefokt, dus die kennen ze al. Die worden hier opgehangen om als nestkast te gebruiken. Ja. En ook om in de gaten te houden of ze er zitten, hè? Ja, ze maken er ook graag gebruik van. En omdat ze er graag gebruik van maken, kun je de kasten controleren. En dan kun je kijken of ze aantreft of niet. En dat doen ze met het monitoringsonderzoek. Ja. Hoe is de inrichting? Een stoeltje? Een bankje? Helemaal volgemost. Dus hij houdt van een warm bedje, dus een zacht bedje. Dus hij stapelt helemaal vol met mos tot boven toe. Ja. En als je weet dat een kast is volgemost, dan zit er vaak ook een eikenmuis in. En mogen we hem even openmaken om te kijken of er eentje in zit? Nee, we gaan nu niet kijken, want als er eentje in zit, dan verstoren we hem eigenlijk. En 2 keer per jaar worden ze toch gecontroleerd tijdens het onderzoek. En dan kijken ze precies op de juiste tijdstippen of dat hij er wel of niet in zit. Ja, deze camera is niet zozeer voor het monitoren, zeg maar wel voor jullie om te zien of ze er zitten, hè? Ja, het is observeren om te kijken naar deze steenhoop. Er is hier een korf ingegraven, diep in de grond, waar de eikenmuis in zou kunnen overwinteren. En om te kijken of de eikenmuis of andere beesten er gebruik van maken, staat er een wildkamer op, zodat we die beelden kunnen verzamelen. Ja. Als je weet dat ze er zitten, dan kun je daardoor zo de plek op aanpassen. En plekken die je al aangepast hebt, kun je ook zien hoe dat ze werken. Ja. En hoeveel zitten er hier ongeveer in dit gebied? Ongeveer 50 tot 100 dieren. Ja. Okay. En hopelijk in de toekomst nog veel meer. We zijn doorgestoken naar het Oudbos, een ideale plek hier voor de eikenmuis. Ja, klopt. We staan een stukje Oude Bos, het hemelsbreed misschien 200-300 meter. En hier zie je meteen die verschillende structuren van hele dikke bomen. En af en toe valt zo'n dikke boom om en dan krijg je juist... toch, hè? Ja, heel goed inderdaad. Echt de structuur waar we naartoe willen. En in combinatie van oude bossen, jonge bosjes die geschikt zijn, heb je een mooi leefgebied. Ja, en ze maken de oversteek? Ja. Dat is uit onderzoek gebleken dat ze die oversteek kunnen maken. Dus ja, ze kunnen van daaruit hier naartoe en andersom. Ja, en ook hier de huisjes, de eikelmuishuisjes. De nestkasten voor de eikelmuis inderdaad, waar ze vanuit kunnen vertrekken. Maar hier kunnen ze ook in de holle boomstammen gaan zitten of onder een stronk op dat soort plekken. En daar is het oude bos juist heel geschikt voor de eikelmuis. Dit jaar was uitgeroepen als het jaar van de eikelmuis. Wat houdt dat precies in? Ja, dit jaar is inderdaad het jaar van de eikelmuis. En dat is samen met de zoogdiervereniging, met alle partners, is dat, proberen we juist heel veel aandacht te genereren voor die bedreigde eikelmuis. Ja. Met als doel, iedere Nederlander heeft een keer dit jaar van de eikelmuis gehoord. Ja. En het is een ontzettend onbekend diertje, maar het is hartstikke bedreigd. Ja. Dus willen we graag dat diertje beschermen, dan moeten we in ieder geval even bewustwording creëren bij iedereen. Is het gelukt? Ik kan niet voor iedere Nederlander spreken, maar er is toch behoorlijk wat aandacht voor de eikelmuis. Dus ik zou zeggen succes tot nu toe. Wij hebben ons best gedaan. Ja, wij ook. Ja.